Ik heb beneden naar een winkel en die is leeg. En daar staat al heel wat. En daar staan ze mooi voor het zicht. Iedereen kan ervan genieten. Nou, dit is een sperwer. Die rijdt door een auto. En die probeer ik weer in leven te brengen. Nou, dat wordt het wel even. Maar dit is nog lang niet klaar. En wat vind je er zo mooi, jongen? Nou, sowieso ben ik gek op vogels, maar ja, dit is eigenlijk een verlengstukje. Nou, mijn werk is eigenlijk slachter en dit is krijg het oors omgekeerde. Het komt op hetzelfde deel, maar de ene gooi je voet en de andere bewaar je. Als je hier nou zo staan en je shirt hebben om je heen, wat denk je dan? Wat ik dan denk? Nou, dat is dan mooi of net? Ik vind het geweldig. Dat ze zo mooi, ja echt. En weet je het moment nog dat je toch, ik zet ze in de etalage? Ah, boven en in de huis, alles stier vol. Ik denk dat het mocht niet meer. Dus ik dacht, dan maak ik maar een opplaaksziekje en dat is dit worden. Eerst stien ze op de toonbank en maar later ik zag, ach, een gedienstje, dan had iedereen mooi vrij zicht. Kan wij ons gang weer gaan en zei dat op de tafels komen. Die etalage voor is mooi, maar dit is ook mooi. Ja, dit vind ik schitterend zelf. Echt mooi. En vooral zomerdags, dan is het genieten. Echt plezier. Dan is alles groen en alles leeft en jongt en het kweekt. Zo'n meer mensen wel maken. En wat voor voeltjes had je eerst al? Dit ben uittropen. Ik kom uit Australië of Afrika. Een paar uit Europa nog. Van alles een mengelmoesje, maar het past altijd precies bij elkaar. En had er eentje deergod? Ja, dan heb ik een oren hobby. Hè? En dat, hier is het eigenlijk ik uitkomen. Dat is zonde om zich voor te gooien, dat hoeft niet. En dat zit altijd al heel diep, ik doe het altijd heel graag en dat moet je dat wel.